ik weer eens wel nieuwsgierig naar wat voor Frieske apps en apps van ben, wat er nou binnen en wat ik daar eens van vind. En als dat echt leuk is voor de band of net. En ik ga je een account aanmaken voor uw zaken. Ik heb een mooie foto kwijt aan, dus dat ziet er wel heel fleurig uit. Welkomstzaken staat er. En dan krijgen ze een oorzicht met alle liedse plaatjes. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben Chits en alle dagen upload ik op YouTube een Frieske vlog om je lippen met mijn man Jelke en uw twee band Saken en Ildo in Broeksterwold. Nou is het zo dat de bandje in een prutten online zitten, op tablet, op telefoon. En ik weer eens wel nieuwsgierig naar wat voor Frieske apps en apps van band, wat er nou binnen en wat ik daar eens van vind. En als dat echt leuk is voor de band of net. Dus ik neem je mee op zoektocht naar Frieske banner-apps op de telefoon of tablet. En ik laat je weten wat ik ervan vind. Ik ga allereerst naar de AVOEK. AVOEK.vrl. En dan kies je naar die trijstreepjes staan. En just vrije tijd. En speeltje dwaan. En als ik dan bij speeltje dwaan zit, dan staat er taalhelp.vrl. Het ben wel een aardig wat stappen voordat het best, maar nou ja, het is wat het is. Even zien. En dan kiest je op ouders en ben. En dan staat er apps van 2 tot 6 jaar. Boartjes Fries leren met apps en games. Nou, en er is echt nog een speeltjes van 6 tot 12, maar ik ga nou even naar apps van 2 tot 6 jaar. Meer informatie. En dan hebben we allereerst stiert de Chill app. Nou, je weet wel, op het eind van mijn vlog is ik al de Chill app. Dus laten we die eens bezieken. Dan ga ik hem downloaden. Nou ja, ik ga hem al op mijn telefoon zetten zelf. Dit is hem. Dus ik neem je mij even in de Chill app. Je kiest een account aanmaken. En ik ga je een account aanmaken voor uw zaken. Ik kies een mooie foto bij de aan. Dus dat ziet er wel heel fleurig uit. Welkomstzaken staat er. En dan krijg je een oorzicht met alle liedse plaatjes. En dan kies je op klikken. Nou krijgen we echt een beetje van jongere banden wat voor. Tomke stiet hier, je stiet weer boel vlechtelingen. Maar ik bij het shitslag zit ertussen. Tomke Teert. Nou, ik zal eens even hier op zietje. Laten we eens even met Tomke Teert beginnen. Tomke Teert. Ja. Hoi, jongens en vankes. Ja. Daar weer Tomke. Nou, je kiest Ildo, dus ik wil het ziekje laten wat ze leuk vindt om te schenken. Is haar zelf het uitziekje laten. Het is nou Tomke Teert. Ja. Jo, het komt Cornelia samen met een pakje, een cadeautje omzetten. Aardig, hè? Maar ik vertel net wat erin zit. Nou, als je drukt, dan kies ik nog tekst lezen en daar staat in het kwart bij wat het filmpje chillet. Hier staat bijvoorbeeld Tomke en Janne Joe mij in de tent te sliepen. Maar als het juster is dat wel oors als biljacht. Er staat een liedse geervetting van werd het filmpje dan ik daadwerkelijk ook giet. Wel leuk om te weten, deze app is zowel voor iOS als voor Android. Dus in principe kan Elsen de app ik downloaden. Even zien, wat hebben we hier? Harry Haze, Koning Hert en Harry Haze. En als je hieronder surft, hij staat dus een filmpje, maar kies je hieronder ook nog verder scrollen. En dan hast alle filmpjes van Harry Haze en Koning Hert. En dan kies je een uitziekje, de titel staat er ook onder. Dus als het dan echt wat ziek is, dan kies je daaronder Fine. Koning Hert en Harry Haze. En laten we eens even een shitsvlog doen, want ik bedoel, dat is echt wel grappig. Mijn favorieten. En hier werkt het precies hetzelfde. Kies dus de vlagje van Ildo haar favoriete boeken. Daar heb ik nou op geklikt. Maar kies je direct onder verder scrollen en dan krijg je alle andere shitsvlog fragmenten. Dus dat is wel heel leuk. Wie nog even de favorieten van Ildo? Dat die heel mooi. Heel handig met een baby en vlog opnemen zittend. Was dat wat vertellen? Is dat ook een mooi boek? Ja. En Eyesight, het boek dat is toen werk is en werk, maar
vast. Goedemorgen. Een nieuwe bij, een nieuwe vlog. Nieuwe vlog. Oké, we gaan verder. Nou, Tom kwartier dus. Maar ja, als je nou zegt van, hey, ik zie je specifiek iets, kies je er ook op het soepbalkje. En dan kies bijvoorbeeld zie je, ik zeg maar wat beerboeloe. En dan zie ik het er al je filmpjes van beerboeloe op. Dus als het iets net vinden kiest het zo op zie je. Nou ja, dit is, ik zie nog een muziek, wat is dit? Oh, sure. Er zit nog een muzieknootje en dat is Tomke Radio. Op tafel. Tomke, eten. Wat eten we, Cornelia? Nou, er zit verder geen beeld bij, maar dat is echt dus radio, Tomke Radio. Pinjerpels. En wortels vind ik net lekker. Misschien leuk voor het fruit eten, dat de band of tien het eten, dat ze je nog dan kiest de Tomke Radio er even doorzetten. Heel leuk. Oké. Dan schep ik er wat in. En kiest het dus echt nog weer streamen. Hier is een knopje, kiest het streamen naar de televisie. Dus als het zegt, ik wil net op de telefoon, maar naar de televisie, die optie is er echt. Ik zal even chillen hoe dat streamen maakt. Dan kiest op dit drukken. En ik ga nou de televisie net doen, maar als stiet je dan uw televisie onder en dan kiest klikken. En dan gaat die automatisch op de televisie. Oké, jongens, nou, dit weer dus de Chill app. Het is dus wel heel wichtig om wel echt de leeftijd van die eigen band. Dan krijg je wel de filmpjes die het echt bij die leeftijd passen. Wat ik hier eerst tot 14 neerzetten, maar dan krijg je wel echt wel wat de apps of de filmpjes van band van echt ouder als 8. En ik ga hem nu op 4 neerzetten en dat is wel heel leuk. Dan haast je een beetje de Tomke filmpjes en de Bibolo. Dus dat is echt wel leuk voor Ildau. Ik denk dat dit voor zaken alweer wat aan de jonge kant is, maar nou, daar kiest dus echt meerdere accounts aan mij. Dus dat Ildo shirt kiest popke van Ildo aanklikken. Als zaken shirt kiest popke van zaken aanklikken. En dan passen de filmpjes zich gewoon onder de leeftijd waar die op insteld hast. Dus dat is wel heel leuk. Nou jongens, hieronder kun je een linkje vinden van de Chill app. Waar je hem die downloaden kan voor op je telefoon. Zowel voor Android als iOS. Dus ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En vind je het net de Chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Over een keer, weer een nieuwe